Na 2 jaar is er eindelijk weer een dorpsfeest in Velsen-Noord. Frank, wat zullen jullie blij zijn? Wij zijn heel blij. Grote blij zelfs. Want ja, wat we heel vaak hebben gezegd, we doen het al 15 jaar zo'n beetje. En nu 2 jaar niet mogen, dat is wel een, ja, dat was wel even een dingetje. We hadden echt wel weer gehoopt dat het misschien wel weer zou gaan gebeuren. Maar ja, de regering bepaalt, dus helaas, dat ging niet door. Want met we bedoel je de Vrienden van Velsen-Noord, ja, hè? De Stichting Vrienden van Velsen-Noord, die hebben het allemaal, allemaal opgepakt. En in principe is het allemaal pan klaar. Maar ja, nogmaals, de gemeente geeft geen toestemming om dat. Nee, maar wij willen wel graag, en dit jaar gaat het ook echt gebeuren nu. Dus we zijn heel grote blij. En hoe lang zijn jullie bezig geweest met de voorbereiding? Nou, de voorbereiding is, wat ik al zei, wij zijn al 15 jaar bezig. En dat is in principe al, ja, al zeg maar, pan klaar. Maar je hebt wel elk jaar weer dat je dus. De gemeente stelt steeds weer nieuwe eisen, daar moet je wel aan houden. En je hebt ook elke keer andere bands. Hè? En de programmering is ook wel heel anders. Dus. Maar het was gauw klaar, in elkaar gezet met de bands. Het is 3 dagen, hè? Het is niet 1 dagje of zo. Nee. Het liefst wil ook nog een donderdag erbij hebben. Maar dat gaat niet helemaal, jammer genoeg. Maar we hebben zelf animo op mensen die zo graag wat willen betekenen voor ons. Op muziekgebied zeker. Maar nee, we houden gewoon echt bij vrijdag, zaterdag en zondag. Dat we gewoon 3 leuke dingen hebben op elke avond wat leuks. En voor ieder geval wat wils, want niet iedereen houdt bijvoorbeeld weer van Amsterdamse middag. Een ander vindt bijvoorbeeld dat rock op vrijdag niet leuk. Nou, op zaterdag is meestal een hele goede band, hè? Een disco band of iets wat herkenbaar is aan muziek. En daar komen er ook wel heel veel mensen op af altijd. Dus alle 3 dagen zijn goed gevuld. Want jullie beginnen vrijdagavond om 6 uur. Ja, klopt. En wat kunnen mensen verwachten dan? Nou ja, dan hebben we eigenlijk bands uit de regio vandaan. En dat vind ik juist ook heel erg leuk om hun dingen te laten zien wat ze altijd hebben in die oefenruimtes doen. En ja. Daar hebben ze 3 kwartier tijd voor om dat laten te horen en te zien aan de mensen. En dan hebben we, ja, 6 bands die spelen. En die beginnen om 6 uur. En waar vindt het eigenlijk plaats? Op de Stratenplatsoen in Velsen-Noord. Nou, dat is bij de Dekenmarkt. Daar wordt altijd een hele mooie tent neergezet. En die wordt meestal op dinsdag en woensdag al neergezet. En je merkt al gelijk dat aan Velsen-Noord zo, die er langs lopen om boodschappen te doen, dat ze al, ja, een fijne gevoel krijgen daarvan. Dat vind ik altijd wel leuk om te zien. De bouw van een grote tent en dan komt Emsout met zijn spullen. En, ja, voor je het weet is de spul aan het blazen op vrijdag om 6 uur. Dus. Vragen jullie ook entree? Nee, wij zijn dat helemaal niet van plan. Wat we wel hebben, we hebben een eigen touringcar ook. Hè. Daar zijn we ook heel trots op. En dat is een lidmaatschap wat je hier bij ons kunt krijgen. Dat is €7,50. En daar doen we het in principe mee. En daar komen we ook wel heel ver mee. En grote sponsors, hè. Goede sponsors ook in Velsen-Noord. Er zit Tata tussen, Nieuwen. Bakker, Expeditie Jaspers. Dat zegt wel iets, hè? Ja, absoluut. Ja, kijk, we zijn al 15 jaar bezig, dus ja, daar weet je ook wel een klein beetje. Hier in de regio zijn er verschillende mensen al, die er wat, ja, die houden ook rekening mee, hè, met vakanties of met hun centjes en zo. Dus dat is wel grappig, ja. En dan hebben we de zaterdag. Ja. Hoe laat beginnen jullie dan? Zaterdag hebben we dus een programma die begint om, zeg maar, om 1 uur gaat ook de kinderplein over met diverse activiteiten. En daar komt de zweefmolen voor de kleintjes, springkussens en rodeo-stier is er ook. Ja, en dan hebben we nog een oudere middag met theatergroep. Mooi weer heet dat. Voor de oudjes ook, voor Velsen-Noord, daar ook rekening mee. Je hoort er ook bij natuurlijk. Nou, dan krijgen we het avondprogramma al. Dat is zo rond 7 uur. Komt Tommy Ink. Die begint om 7 uur en tot 8:30. En dan komt er een korte pauze en dan komt Rolls Noise. En die gaat om 9 uur beginnen tot, en die sluit af tot 12 uur. En die komen ook weer met iets speciaals. Want die hebben namelijk de 3e editie van het nieuwe nummer van het Dorpsfeest geüpdate, zeg maar. Dus er zijn zoveel dingen bijgekomen, ook hier in Velsen-Noord met nieuwe bedrijven en zeesluizen. Dat is de grootste van de wereld. Die zal ook voorkomen in dat nummer. Dus daar is aardig aan gespijkerd. Leuk, hoor. Ja. En tot afsluiting zondag? Ja, zondag is ook heel leuk. Leuke programma's staan. We hebben ook buikschuiven. Die begint al om 10 uur. Is dat voor alle leeftijden of hebben jullie groepen? Nou, we hebben inderdaad groepen. Het zijn van 4 tot met 8 jaar. 9 tot met 12 jaar, van 13 tot met 18 jaar, 18 plus. Met mooi weer is dat een heel mooie happening om daar te zijn. Dus, ja. We hebben wel vaker gefilmd. Hè? Ja, ja, ja. Erg leuk. Het is echt een competitie. En zelfs dat weer een winnaar wilde zijn. En dat is best wel. Ik vind het wel altijd, als je iets doet, is er een competitie achter. En er moet een winnaar zijn. Dus altijd weer dat ze mensen toch hun uiterste laten zien hoe ze zijn en zo. Moeten mensen zich daarvoor opgeven? Ja. Als het goed is, is dat allemaal weer terug te lezen. We hebben, in Velsen-Noord is er vorige week allemaal rondgeflyerd. En daar is ook allemaal te zien de voorwaarden en hoe je kunt opgeven. Is het alleen voor Velsen-Noorders of zijn andere mensen ook welkom? Ja, iedereen is welkom op de verschillende dagen natuurlijk. Als het maar gezellig blijft. Als het blijft, ja. Dat is gewoon heel belangrijk. En daar doen we het ook voor. Aanhang is altijd leuk. En zeker een goede gezelschap. Velsen-Noord, dat is het dorp waar ik